Souffleren. Verwarm de oven op 180 graden Celsius. Vet de kokot in met boter en bestrooi met fijn gemalen pistache. Bereid het basismengsel voor de soufflé. Smelt de boter, voeg de bloem toe en laat de roux langzaam garen. Voeg de koude melk toe en roer goed door. Voeg de smaakstoffen zoals geitenkaas, tijm, zout, peper en honing toe. Haal de pan van de hittebron en roer de eidooien erdoor. Spatel het geslagen eiwit door het lauwe basismengsel. Schep het mengsel in de kokot. Gaar de soufflés 20 minuten au bain-marie in een oven van 180 graden Celsius. Serveer meteen.